Hier ben ik weer en ik ga het met jullie nu hebben over kaart nummer 15. Dat is namelijk de beer. Daar komt ie. Kaart nummer 15. En wat ga ik over de beer vertellen? Ik zal het nog even laten zien. Deze kaart, die je misschien kan gebruiken als je beginnend bent. Je kan natuurlijk ook meteen kiezen voor de Gilded Reverie variatie, waar ik zelf mee werk. Kijk maar wat je eigenlijk leuker vindt. Vind je het leuker om met die te werken? Vind je dat duidelijker? Of met die andere? Of misschien een hele andere kaartenset voor de Lulleman. Kijk wat jij het beste vindt. Ja, de beer. Wat kan ik vertellen over de beer? De beer. Nou, daar gaat hij hoor. Op de kaart van de beer is een bruine beer te zien die van de grond, volgens mij in ieder geval, iets eet. Op de achtergrond is een boom te zien en bergen op een steile heuvel. Je ziet niet zoveel, maar dat is wel wat je kan zien. In het medaillon staat een zwarte klaver 10. Kijk maar, een zwarte klaver 10, dat is deze. Het is een zwarte kaart. Het is een gematigd positieve kaart. Nou, wat betekent dat? Het onderscheid maken van zeer positief, positief, gematigd positief of gematigd negatief. De kaart valt in de categorie gematigd positief, dus neutraal. Deze kaart laat zich beïnvloeden door de kaarten die eromheen liggen. Dat is echt heel belangrijk. Liggen er zeg maar wat zwarte kaarten omheen, dan is de kans dat deze kaart ook wat negatiever wordt. Jullie weten, ik heb een beetje hekel aan het woord negatief. Maar daar is dan wel de kans toe. En is het zeg maar dat er heel veel rode kaarten omheen liggen. Nou, dan krijgt deze vanzelf ook een boost. En wordt hij ook weer wat positiever. Nou, oké. De beer. Nou, wat wordt er nou heel vaak gezegd over de beer? Wat jullie weten. Nou, er wordt heel vaak gezegd over de beer dat het kan betekenen hulp of jaloezie. Dus hulp of jaloezie. En hoe weet je nou? Dat is meestal is het een ingeving wat je krijgt. Hoe vaker je met je kaart werkt, hoe meer je echt duidelijk ineens een ingeving krijgt van of het betekent dat of het betekent dat. Dat kan ook met de vraagstelling te maken hebben. Nou, als jij vraagt van is die en die jaloers op mij en je krijgt de beer, nou, oké, dan zit die kans erin. Hulp, ja, dat is ook vaak, ligt ook vaak aan de vraagstelling. Ja, dus werk je met Cartimonti kaarten, dan kan je ook kijken, inderdaad, zitten er veel zwarte kaarten omheen of veel rode kaarten. Misschien met veel rode kaarten kan het hulp zijn en met veel zwarte kaarten jaloeziteit. Kan je ook naar kijken. Nou, werk je daar niet mee, werk bijvoorbeeld met deze. Dan is het weer, ligt het dus aan je vraagstelling, maar ook de ingeving die je krijgt. Voor mezelf het komt niet altijd uit, maar vaak als ik hem zo trek in hulp, betekent het hulp. Omdat ik ook zeg maar de kaarten helemaal switch, zeg maar. Dus ook helemaal een hoopje ervan maken en dan door elkaar aan het schudden ben. Kan ik hem ook zo trekken en dan betekent hij bij mij vaak jaloezieteit. Maar het is maar net hoe het bij jou ook gaat. Nou ja, dat is meestal wat er wordt gezegd van de kaarten. Van deze kaart. Die twee dingen, die komen vaak, dat hoor je heel vaak en dat lees je ook heel vaak. Wat je misschien nog niet weet, is dat deze kaart ook kan staan voor financiën. Denk je, hè? Ja, deze kaart, dit is een geldkaart. Zeker als daar kaarten omheen staan die met geld te maken hebben. Welke kaarten hebben met geld te maken? Dat zal ik wel even als reminder zeggen. Dat is het schip. Die heeft kan met geld te maken hebben. Dus onthoud, als de beer samen met het schip ligt, dan kan het wel ook om financiële vragen gaan. Als je die vraag hebt gesteld natuurlijk. Dat is natuurlijk ook wel belangrijk. Maar, er is nog een kaart. En dat is namelijk
Nou, kaart 34, de vissen. En die heeft ook met geld te maken. Dat weten jullie wel, denk ik. En er is ook nog de kaart 17. Op zich misschien minder vaak, maar hij kan er ook mee te maken hebben met financiën. Dus dat zijn de 3 kaarten. Ik laat ze nog even aan je zien. Die ook met de financiën te maken kunnen hebben. Dus dat kan je wel misschien leuk als geheugensteuntje gebruiken. Ja, de beer. De beer als persoonskaart. De beer die kan je dus gebruiken als persoonskaart. Wordt die ook heel vaak, komt hij bij mij zeker uit de legging. Dat is altijd het hele frappante van de Lenormand. Dat je koopt een boekje en je koopt cursussen en je koopt nog een boekje en je koopt nog een andere set Lenormand kaart waar een boekje bij zit enzovoort enzovoort. En dan ga je met de kaart aan de slag en wat blijkt op een gegeven moment, misschien na een paar maanden, dat je echt alle 36 of 44 kaarten gebruikt. Dan blijkt dus dat op een gegeven moment dat het ook echt zo uitkomt zoals in het boekje staat. Vaak, niet altijd. Hè? Het kan ook zijn dat je bepaalde kaarten legt die helemaal niet het boekje, dat je een kaart trekt en dat je nergens kan vinden, ergens in een boekje, wat het betekent, omdat het voor jou een andere betekenis heeft. Maar deze kaart, wordt gebruikt als persoonskaart voor de moederkaart. Dus dit kan zeggen als persoonskaart jouw moeder of je oma, daar kan die ook voor staan. Hij kan ook staan voor stiefmoeder, schoonmoeder, pleegmoeder. Ja, het is net in ieder geval een moederfiguur. Daar kan die voor staan. Of een oma. Of een oma-figuur. Dat kan ook. Daar staat hij vaak voor. En daar leg ik hem ook vaak voor uit. Wat ik eigenlijk nog wel even wil herhalen. Dus je hebt dus de beer. Moederfiguur, oma-figuur. En het huis wat vaderfiguur betekent. Of opa-figuur. Dat wou ik even nog herhalen. Die komen vaak samen. Als je ze naast elkaar ziet en je hebt een vraag over relatie, dan kan je er ook wel van uitgaan dat dat de moederkaart is, dit de vaderkaart of een vaderpersoonskaart, zeg maar, of een opa, dat kan ook. Het huis apart kan nog ook staan voor familie. Dit even terzijde, maar dat is ook wel leuk dat je dat de aanvulling nog even weet, omdat die kaarten ook wel vaak met elkaar te maken hebben. Waar die ook voor staat, heb ik gelezen, is dat het kan staan voor een persoon uit je verleden. Die ineens weer opduikt. Dus de persoon uit je verleden die ineens weer opduikt. Van bam, daar is die. Dat kan ook. Dus kijk ook even voor jezelf of dat inderdaad zo uitkomt. Hè? Of er ook inderdaad echt een persoon uit je verleden komt. Ik ga even kort de beschrijving doen. De beer staat dus voor hulp, had ik al gezegd. Steun, kan ook, hè? Voor steun, bescherming kan die verstaan. Dat je echt op iemand kan bouwen. Daar staat de beer ook vaak voor. Dat is ook weer wat met de hulp gerelateerde vraag is eigenlijk. Of waar het om gaat. Of jaloezie, afgunst. Iemand iets misgunnen. Daar kan die ook voor staan. Jaloers zijn op iemand. Ja, had ik eigenlijk allemaal al gezegd. Hij kan dus staan op een moederfiguur. Dat had ik ook gezegd. Het ligt aan je vraagstelling. Doorzetten, vertrouwen, zelfbewustzijn. Daar gaat deze kaart ook over. Of dat jij eigenlijk op jezelf kan vertrouwen of op jezelf al aan het vertrouwen bent. Daar kan die ook op slaan. Wat ik al zei, een jeugdherinnering, het verleden, daar kan die ook op slaan. Nou, de beer in je dagelijks leven. Trek jij de beer met de zwarte kaarten eromheen. Dan negatievere kaarten. Dan zou het kunnen zijn dat iemand jaloers op je is. Had ik ook al gezegd eerder. En kan het zijn dat er iemand jaloers op je is. Maar het kan ook zijn dat je deze met heel veel positieve kaarten trekt. Dat je juist geholpen wordt. En door wie? Door wie word je geholpen? Als je deze trekt met deze, kan deze weer slaan op een man, stier, steenbok of maagd. Nou, en dan kan je weer kijken in je omgeving wie dat is. Of dat in ieder geval om een man gaat.
En zo kan je ook wel een paar dingetjes te weten komen daarover. Dat is het mooie ervan. Zit jij in de tweestrijd? Heb jij heftige discussies met degene met wie je omgaat? Of met een vriendin? Of wie dan ook? Met je familie, schoonfamilie? Heb je heftige discussies? Zit je in de tweestrijd? Dan kun je dus ook de beer trekken. Hè? Ja, en dan kan de kaart ernaast ook weer zeggen waar die strijd dan over gaat. Dus kijk dan naar de kaart die ernaast ligt. Waar gaat de strijd over? En tel het ook bij elkaar op. En dan kom je nog tot meer te weten. Hè, bijvoorbeeld je hebt deze en je trekt de financiën. Nou, waar gaat de strijd over? Nou, over financiën. Tel het bij elkaar op. 18. Nou, wat kan het zijn? Nou, misschien dat je dan een vriend hebt waar de ruzie over gaat. Dat te maken heeft met financiën. Zo kan je er allemaal ook alweer achter komen. Ik ga verder. Nou, een financiële vraag kan het ook betekenen dat je er financieel op vooruit gaat. Want dat wat ik net al zei, het kan ook slaan op een financiële. Als persoonskaart, heb ik nog niet gezegd, kan die ook slaan op een leidinggevende in je werk. Maar dan echt wel een manager of een directeur, in ieder geval zeg maar een hogere functie. Dus echt wel iemand die wat hoger aan de ladder staat, zeg maar, in het bedrijf. Tip, heb jij mensen in je omgeving waarvan je denkt van, ik vertrouw het niet helemaal, of ik heb een onderbuikgevoel dat het niet helemaal klopt, of ik heb echt wel het idee dat ze jaloers op me zijn, of dat ze mij iets misgunnen. En dat is al een tijdje zo, maar het dringt eigenlijk steeds meer tot je door, dat de blinde vlek voor je ogen is weggegaan. En dat je denkt, ja, het zou best wel eens kunnen dat dat zo is. En je trekt de kaarten en je intuïtie gaat er ook op dat je denkt, ja, dit is het gewoon. Maak dan schoon schip met degene, of praat het uit en zorg ervoor dat je weer op een goede level met elkaar opnieuw in feite de relatie kan beginnen. Of kap er gewoon mee, weet je wel. Dus je zegt van nou, eind van het jaar, ik ben het gewoon zat. Ik kap ermee. Als je iemand zeg maar, je zegt van nou, vriendschap vind ik niet meer fijn. Als je daar zeg maar dat verbreekt, dan kan de energie weer stromen en kan er weer positieve energie voor terugkomen. Want zo gaat het altijd. En kom je weer mensen tegen die meer bij je level passen zoals het nu uitziet, zeg maar. Zoals je nu in het leven staat. En vaak met oudere vriendschappen. En zeker als ze gewoon eigenlijk er niets meer toe doen. Blijf je daarin hangen. Maar kan er ook geen nieuwe vriendschap komen. Want er is te veel ruimte gecreëerd met al die andere vriendinnen. Of zeg maar. Dat zou je kunnen doen. Maar in principe kan je dan ook nog eens kijken wie jou dan dat misgunt. Als het naast de beer ligt, degene. Is altijd wel een beetje, kijk er een beetje mee uit of dat nou echt zo is natuurlijk. Maar ja, het kan als jij een ervaren tarotlegster bent. Kan je dat zeker eruit krijgen. Het kan ook zijn, maar dat heeft een hele andere vraagstelling. Dat je juist heel veel kracht krijgt van een vriendin. Of juist van degene die ernaast ligt. Maar dat voel je dan ook zeker wel in je onderbuik. Persoonlijkheidskenmerken. Nou, als je zeg maar zegt van oké, ik heb iemand in mijn gedachten. En ik wil de kaart trekken op hoe diegene is als persoon. Dus wat voor kenmerken die heeft als persoon. En je trekt de beer, dan staat hij van een krachtige persoonlijkheid die je hulp biedt. En een steunpilaar, maar wel iemand die je niet... maar het is wel iemand waar je echt wel heel goed tegen doet. En niet dat je hem ineens achter zijn rug niet zo lekker over praat of hem iets misgunt. Of weet je wel, want dat onthoudt degene. En dus het is echt wel fijn als het zuiver blijft, zeg maar. Nou, persoonskaart zei ik al, kan staan voor een moederfiguur. Of voor een oma-figuur, of oma of moeder. Of voor iemand die ook wel heel krachtig in het leven staat. Of voor een leidinggevende. Daar kan die ook voor staan.
Wat voor werk past bij je? Zeg van, nou, ik weet het even niet. Of ik heb al een idee of ik ben gewoon nieuwsgierig. Nou, wat voor werk past bij me? En je trekt de beer. Dan kan je zeg maar denken aan creatieve beroepen. Schilder, maar dan kunstenaar, zeg maar, die kant op. Of zangeres, of ballet, al die creativiteit, zeg maar. Maar het kan ook zijn dat je goede mentor zou kunnen zijn. Ondersteunende beroepen, inderdaad, zoals een mentor. Of juist zwaar fysiek werk. Omdat de beer, ja goed, imposant, zwaar. Dus het kan ook zijn dat het met zwaar lichamelijk werk te maken heeft. Of, andere kant op, sport, spel en creatie. Maar dat kan ook als je de roede trekt, dus nummer 11. Dat staat ook heel vaak voor sport, spel en recreatie. De beer in combinatie met andere kaarten. Trek je de beer met de lijkkist. Dan kan het staan op extreme jaloezieteit of bezitterig zijn. Daar kan die voor staan. Trek je de beer met de roede. Dan kan het staan voor kwaadheid veroorzaakt door een negatieve instelling. Dus kwaadheid veroorzaakt door een negatieve instelling. Trek je de beer met het kindje, dan kan die staan voor of het kind is jaloers of het kind is juist heel erg behulpzaam. Maar jaloers zou ik hem zo hebben getrokken. Dus kijk even. En dan trek ik hem ook vaak zo, hè. Zo trek ik ook vaak het kindje andersom. Dan weet ik ook vaak van, hé, het klopt niet helemaal. Kijk even voor jezelf hoe dat voor jou is. Trek je de beer met de harten. Yay. Nou, kan ook staan voor hulp. Hele goede hulp dan in dit geval. Hulp wat recht uit het hart komt. Of staan voor jaloezieteit juist. Jaloezie en liefde gaan hand in hand. Want als je een stalker hebt, die vinden zichzelf ook vaak dat het gaat om de liefde. Is gewoon niet waar natuurlijk. Zit vaak in hun hoofd. Maar daar kan je het dan ook voor trekken. Dat het extreme jaloezie, die toch te maken heeft met passie en zo. Dat zie je vaak, dat het samen gaat. Maar hop, en zo gaat hij dan eigenlijk weer voor hulp. Trek je de beer en de brief, dan is het een uit onvrede en irritatie genomen beslissing. Over wat dan ook. Daar kan het voor staan. Leuk dat jullie gekeken hebben. En ik hoop dat jullie er wat van hebben opgestoken. En als je nog een vraag hebt over de beer, zeg het me. En dan ga ik hem beantwoorden voor je. En volgende keer, kan zijn in het volgende filmpje, het kan zijn later. Maar ga ik het hebben over de ster. Ook een hele mooie, bijzondere kaart. Zeer positieve kaart. Ik ga het met jullie hebben over de ster. Rest mij jullie een hele leuke, fijne feestdagen te wensen. En dat jullie al jullie dromen gaan uitkomen in 2019. En ik zou zeggen, tot de volgende keer weer op het filmpje. Doeg, tot ziens!